Bonfire Beach Fest. Ja, hier op het strand, schitterend. Kijk dan, och, mensen, kinderen. We hebben het wel goed naar mijn zin hoor. Er gebeuren zoveel leuke dingen in Den Haag. Oké, Bonfire Beach Fest. Het Haagse strandseizoen wordt dus nu officieel geopend door de wethouder economie, Richard Mos. Strandopening, super loos dat ik er ben. Ik woon ook zelf in Scheveningen heel vaak op het strand. Het lijkt me uitstekend om hier dan te zijn. Ik maak ook nog een filmpje, ik heb dan nu dus een microfoon, wat super onwennig voelt. Vloggen, maar dan een nieuwe stijl. Oh ja. Yeah. Dit gaat dus zo meteen helemaal worden aangestoken. En nog een paar honderd meter die kant op. Richard de Mos loves fire, zei hij net. Ja, dat is ook goed, man. Iedereen uit Den Haag, Scheveningen, vindt het vuur mooi, toch? Kijk, ze is gaande. Familie de Mos steekt gewoon het hele strandseizoen aan. Bam! The summer is mine. Is geopend, ja. Die zetten hier bij Scheveningen op de kaart. Het is wel gewaagd. Een paar maanden nadat er zoveel vuur hier op het Scheveningse strand was, om nu gewoon weer iets met vuur te doen. Ja, we zitten er graag warmjes bij op Scheveningen, moet je maar rekenen. Het is niet dat ik echt een pyromaan ben of zo, maar ik vind vuur wel echt gaaf eigenlijk. Ah ja, oké, okay, dit is wel een beetje funky. Zo, dat wij zelf niet. Hier kun je, zou je goed wat Frank Sinatra kunnen zeggen, de summer wind. Kijk, hoor je dat? Want je ziet zo de wind zo. The summer wind came blowing in from across the sea. Waarom is het van belang om je strandseizoen te over? Iedereen weet toch, lekker weer, de zon schijnt, het strand is open. Tuurlijk, maar met zo'n evenement dat doe je ook een night out. Dat willen we ook promoten, dat Scheveningen meer is dan alleen de zon. Maar dus ook een avond ontspannen, een avond relaxen. Dat dit eigenlijk alleen maar nu bij de opening van het strand is en niet dit zou je altijd moeten hebben, hoor. Ja, beste mensen, Scheveningen, de badplaats van Nederland. Kom deze zomer naar Scheveningen toe. We hebben fantastische evenementen. Bijvoorbeeld Sail op Scheveningen. Dat doet Amsterdam totaal vergeten. Scheveningen, daar moet je zijn. Dat is pas een promo-praat, zeg. Helemaal goed, we gaan wat drinken. We doen. Yo.